erop. Zet me Nee, erop. doe Ik je wil even erop. slaan. Nee. Jawel. Ik wil erop. Waar is mama? Oh, daar is mama. Nice. Goedemorgen allemaal, mijn naam is Stan en welkom bij deze video. Vandaag gaan we naar een Aviodroom met mijn moeder en mijn zusje. Nou, op dit moment niet, want ik ga nu eerst even tanken. Want dat is wel nodig, want ik heb bijna geen benzine meer. Dus straks gaan we naar Aviodroom en het wordt leuk. Zouden dit die officiële misschien buren zijn of zou dat namaak zijn? Dat zou oud schip. Oh? Het zou wel kunnen. Kijk, dit zijn beelden volgens mij van deze vliegtuig die je hier ziet staan. Oh my god, kijk die oude auto dan. Dat te denken dat misschien de opa van mijn moeder in deze vliegtuigen die ik hier laat zien ingevlogen heeft. Dus, hoe apart is dat? Ja. Het moet wel zeker zijn dat hij hierin gevlogen heeft. Maar het is wel eigenlijk heel apart om dat zo in een museum dan te zien. Ik zink echt letterlijk helemaal weg in deze stoel. Dat is wel een lekkere stoel. Ik heb een half hoofd. Ja, ik heb ook een half hoofd. Mijn arm is niet zo lang. Honger. Honger? Heb je niet genoeg gegeten? Zeg maar 2 broodjes op en dat doet zo tijd. Dan gaan we straks even kijken of we wat kunnen eten. Is Wil jij ook een worstje? worstje? En nee dank je. Of wat is het voor worstje? Bifi worstje. Nee dank je. Bifi? Doe wel eventjes zo'n brullenbos zoeken. Krijg je bifi van? Moet je kijken, dat is de begindatum van de KLM. Hier, 7 oktober 1919 nog wel. Met een startkapitaal van 5,1 miljoen gulden. 5,1 miljoen gulden. In nagaan, dat is nu al, en voor onze begrippen is dat megakapitaal. Het Ja. gaat over iets van 2,5 miljoen euro. Laat staan voor toen. Ja, precies. Daar is een restaurant. Ik heb een restaurant gevonden. Deze muts denkt alleen maar aan eten. Ja. Ik heb honger. Die zijn honger. Die zijn honger, Gijs. Mijn maag. Papier. Oh nee, eten hier. Ja. Nee, Eten. niet papier hier, maar eten hier. Nee, maar dat zie je wat Isa zegt. Eten hier. Ja. Moet je kijken, dit is echt bijvoorbeeld het logo van de KLM toen. Kijk, het staat daar. Kijk, je kan de K zien daar. De L en de N daar. Het ziet er veel koninklijker uit dan het nu is. Maar het is nu gewoon moderniseerd natuurlijk. Kaarten, zie je dat? Oh ja. Kijk, maar ook nog een hele berg kaarten daar. Nee, stop. Ja. Deze is uit 1920. Dus deze is gebouwd Oh, in nee. het jaar dat mijn opa en oma weg. Oh, 1920. Zo zat hij. Oh, daar zit de piloot volgens mij. Dat is een rare plek om te zitten.
Zo buiten. En misschien dat was wel heel apart om zo te zien, omdat dat ze daar toen buiten zaten. Kijk, dan zitten ze daar gewoon buiten ervoor. Maar Krijg je het dan niet koud? wat als je naar de wc moet? Wat als je naar de wc moet of zo? Dan kan je niet naar de wc. Dan bevries je toch? Dan bevries je plas. Ja. Je stikt uit je mond naar dat pifi-worstje. Ja. Ik ben jammer dat ik dat niet gefilmd heb, want kijk, hier staat een typemachine. We komen allebei naar zo en Isa denkt van en dan denk je van, dan roep ik gelijk van niet doen, want dat zal het niet aanraken. Dat is gemeen. Ik wil typen. Wow, moet je die koptelefoon zien? Oh my god. Hipster. Maar kijk hoe oude koptelefoon. Het ziet er echt zo anders uit dan tegenwoordig. Lekker levend, zegt man. Ah. Kijk, we gaan een vliegtuig in. Let op, stoot uw hoofd niet bij het instappen. Bewegende vloer. Wow. Ah, het beweegt mee. Wow, ik zit in een echte vliegtuig. Holy shit. Het beweegt mee. Wow. Dus we waren wel heel onsteady toen. Kijk, Zo, waar gaan we heen? zonder mij. Ik vind het wel vet hoor, dit. Flauw. Ja. En dan kan Laura zou hier lekker goed in kunnen slapen hoor. Ja. Laura zou hier heel goed in kunnen slapen. Voor mensen die niet weten, Laura is mijn oudere zus. Zo, dan gaan we uit het vliegtuig uit. Zo. Je ziet dit zo bewegen. Ja. Ja. Waarom staat er een schaakstuk daar op de voorkant? Kijk daar. Ze schaken op het vliegtuig. Maar kijk hoe lang die vleugel is. Die past niet eens in deze kamer. Rotterdam gebombardeerd. Nederland capituleert. Wow, holy shit dan. En een groot gedeelte van dat gedeelte wat al gebombardeerd is toen in Rotterdam, is ook een groot gedeelte van nu de haven geworden. Want het is, en dat is echt zo insane. Maar kijk eens hoe gebombardeerd het is. Hoe heftig, joh. Dat is van Davy Jones, The Flying Dutchman. Hier. Holy shit, man. Ik zit. Oh my god. Ik ga hier zitten. Oh, dit is eng, joh. Ik val zo wat naar achter is. Kijk, zo voelt het dan als je op gaat stijgen, Is. Kijk, Is' gezicht dan. Je gezicht, Is. Nee hoor. Kom maar uit. Ik wil eruit. Oh, Is, niet aan het ding trekken. Dat denk ik niet. Dat deed je wel. Ja. Wow. Zit het een beetje spannend? Wow, kijk, we vliegen. Knopjes en metertjes en... Je ziet niet Ga veel hier van uit, buiten. want ik word hier een beetje onpasselijk van. Precies, dat vind ik. Ik heb nog niet gekeken. Non visto? Holy. Certo stavano un po' Crap. scomodi i piloti poverini. Ma posto del China o Torino?
Laten we maar erachteraan gaan, want anders ben ik straks hier nog de enige. Wow. Wow. Oké, die heb ik wel beantwoord. Ja. Welk toestel was dat dan? Ja, dat ga je. Dat is niet te vergelijken met de vliegtuigen. Brazzaville. Waar zie je het staan? Brazil? Oh, welke kant willen jullie op? Eens kijken, waar Nieuw Maximo. New York, die kant op. Begin maar vast te zwemmen. Het lopen en zwemmen. Hoor nou wat je zegt. Nou, ik kan helemaal niet wachten. Nee, helemaal. Stel je toch niet zo aan. Het is zo veel is het niet. Is lang. Een minuut is helemaal niet zo lang, Is. Het valt wel mee. Gaat ze weer zitten eten? Ik heb honger. Laat mij. We gaan opstijgen, hè? Over 50 seconden gaan we Helemaal opstijgen. niet. Jawel. Dat weet je niet, maar dit is eigenlijk een stiekem vliegtuig. Helemaal gebouwd of zo dat jij hier wordt gedwongen bent om erin te gaan. Ja, tuurlijk. Historisch moment. Oh, Isa gaat uit zichzelf naar boven. Zo, die geur hier. Jezus. Gadver. Wat is dit? Zijn dit hondenbakken? Nou, dat zag ook al. Het is wel leuk. Ik zie niks, mijn camera is uit. Oké. Kalm. Niet aanraken. Dank u. Ik heb hem aangeraakt, ik ben overtreding. Ik ga hem ook aanraken. Kijk, ik ben hem ook aangeraakt. Ja, is wil. Luc! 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 Wat een herrie hier. Dit zijn kleuters. Isa, dat zeg je niet zo, het zijn kinderen. En jij bent ook een kind geweest, dus je bent ook net zo'n herrieschool. Ik ben ook een kleuter geweest. Dus, Kleuter. wat vond je ervan? Ja, saai. Saai? Ja, het waren alleen maar vliegtuigen. Is, het is een vliegtuigmuseum. Alsnog. Maar wat ben je toch een kluns? Het is een vliegtuigmuseum. Ja, Logisch dat je dus? alleen maar vliegtuigen ziet. Wat saai. Nou, we zitten nu even te eten. En, mama en Isa delen samen een bakje met fruit. En ik heb een Sinas. En Isa heeft een 7-up. En mama heeft wat water. En we hebben straks ook nog wat. Kan je hier op dit ding zien? Hoe heet het? Hamburger. 3 hamburgers. Maar die moeten nog gemaakt worden. Dus die halen we dan zo even op. Als die afgaat dan. Hè. Zo, we zijn nu weer klaar met eten. We gaan nu weer even kijken wat allemaal te doen is en verder te doen is. Ik heb mijn vest afgestaan aan Isa. Omdat ze een beetje mopperen is dat het koud is. Dus ik heb hem eigenlijk heel eerlijk gezegd afgestaan omdat ik het warm had. Dus kijk, waar Isa is. Oh, daar is. Kijk, met een hele bekende vest aan. Die van mij. Isa is gelijk natuurlijk in het klimmen en klauteren bezig. Wat is dit?
Een testparcours vliegende marineheld. Heb jij het in je? Nee, Isa heeft het niet in zich. Testparcours voor een vliegende marineheld. Je bent geen vliegende marine. Je bent geen held. Wat zie je dan? Je bent een held op sokken. Nee, ik heb groen aan. Ga mij een flesje maken. Dan moet je alles doen, hè? Die muziek dan. Ja, klassiek. Of nou retro. Nee, geen klassiek, maar muziek van toen die tijd. Isa. Wel heel lastig dat, hè? Nou, over de balk heen. Ja, goed zo. Je had het toch in je, Is? Ja. En nou, passeren. Hoe gaan we dat doen met z'n tweeën? Ja, Is heeft het niet in zich. Is is niet geslaagd. Nou, volgende. Wow, wat ingewikkeld is. Nee, heel moeilijk, hè, Isa? Zo. Hi. Wow, Isa. Zo, heftig hoor. Nou. Snelheid, Is. Is, je moet snel doen. Oh, Isa. Oh, die is vastgeroest. Ja toch. Jezus. Is. Weg tegen. Jezus, man. Fuck is dat ding gebruikt? Nou, ik denk niet dat Isa de marineheld geworden is. Ik denk dat ze afgewezen Ik denk wordt. dat ze over de hak over de sloot. Ja. Je hebt de hak over. Nou, we gaan nu retro Schiphol in. Oud Schiphol. Nee, retro. Oud Schiphol. Pape. Ik weet niet hoe ze dat gedaan hebben, maar het ruikt hier zelfs oud. Het ruikt hier gewoon echt zelfs oud. Het is echt apart. Is van dit gebouw, want het klopt dus gewoon ook echt allemaal. Want ze hangen ook foto's op de muren en dat soort zaken, dus het klopt gewoon ook wel echt helemaal. Oh, hier is de kamer voor je bagage in te leveren volgens mij. Bagage hier aan leveren. Blijkbaar hebben bagages hadden toen raampjes er blijkbaar in. We gaan nu boven kijken. Een trap op, een hele dunne trap. What's up? Waar gaat het? Oh, dat is wel een heel mooi shot dit.
blazen. Holy shit. Ah, mijn haar. Oh, kijk eens, man. Hier hebben we ook zo'n foto genomen. Kijk, je mag niet zitten. Zijn aan het dansen. Dan laten we de karrevloog in een 777. 7, 7 en een 7. Oh, hier kan je wel zitten. Mam, hier kan je wel zitten. Hier overal. Dit is de business class. Ik ga ook zitten. We zitten onderweg naar, we gaan onderweg naar, even naar Amerika toe. Ja, voor eventjes hoor, voor een paar uurtjes. Paar dagen. Dan gaan we weer naar buiten. Dan gaan we het zo even daar even kijken. Waar? Daar! Nog meer trappen lopen! Jippie! Trappen lopen! Kijk, ik doe groot Dan kun je mooi gaan trommelen. Kijk, ik kan hem gewoon inzetten. Kom, ga zo. Hey! Kijk! Hey! Dan kan ik je tellen. Zet me neer, zet erop. Zet me erop. Nee, Ik wil erop. Nee! Jawel! Ik wil erop. Waar is mama? Oh, daar is mama. Nee! Wat is dit? Kaars! Oh, vlees. Wist ik wel. Goh, Isa is even blij. Kluts. Wauw! I'm a plane. I'm a plane. Ja, inderdaad. Nou ben ik kleuter. I'm a plane! Wat is dit? Ingang. Waar gaat die ingang heen? Het is donker hier. Oh, wow. Oeh, dat vind ik leuk. Mama. Dit zie je als je in de luchtballon zit. Onze handrugzak lopen wij door de dingen heen. Stoot bijna mijn hoofd. Ja, dat is wel best. Het is klein hier. Wow. Allemaal knapjes. Niet een geloof dat opa dit gevlogen heeft. Ja, en hij wist de vliegtuig omhoog te houden door en al die knopjes wat ongeveer alles wat deed. Mooi, hè? Nou, wat heel veel lopen weer. Zijn we weer even wat gaan eten. Ik heb chocola. Blablabla. Ons kleine meisje wil graag springen. Ja. We vinden dat Isa er een beetje te oud voor is, maar Isa gedraagt zich af en toe ook een klein beetje als een heel klein, elkepuk vervelend meisje. Net als dan. Isa is een vervelend meisje, dus de enige reden dat we hier nog blijven is dat we nog zo'n 4D-voorstelling willen zien. Daar gaan we weg. We hebben het een beetje gezien, moet ik zeggen. Zo, we staan nu in de rij voor de 4D, voor het theater. Mama is daar. We staan nu in de rij. Oh kijk, de deuren gaan nu open. Als je op je voeten valt. Kijk, dan kunnen we naar binnen. Dus ik zie jullie ook wel. Zo, we zitten nu. Kijk, daar zit daar een bewegend meisje. Kijk. Ze zit steeds dingen naar het scherm te gooien. Kan toch niet? Maar het gaat zo beginnen, dus ik zet de camera uit. En zo, we hebben de 4D gehad. Het was een beetje gewoon standaard, zou ik zeggen. Standaard 4D show. Maar Waar je, heel even nat. waar je even nat wordt en dat soort zaken. Wind waait. Ja, wind. Dus
met een waardeloos film moet ik zeggen. Ja, het is voor kinderen gemaakt. Dus, nou, we gaan dus nu weer naar huis. Even langs de appie en gaan we naar huis. Zo, we zijn nu net thuis gekomen. En Isa is nu de hond aan het doen. En wij hebben echt heel erg naar zin gehad op Aviodroom. Het was wel heel erg leuk om daarheen te gaan. Mam, wat vond jij van Aviodroom? Ik vond het leuk. Ja? Leuk om na 12 jaar weer eens rond te hobbelen. Ja. Het is wel lastig om te denken van te herinneren van hoe het vroeger was. Het is volgens mij in die tijd toch wel een beetje aangepast en kindvriendelijker gemaakt volgens mij. Ja, Dus ja, het was leuk om te gaan. Het was ook behoorlijk veel vliegtuigen. Nou, dat is het vliegtuigmuseum, maar ja, dus in ieder geval, ik denk dat Isa het gewoon niet leuk vindt om toe te geven dat het toch een beetje naar de zin heeft gehad. Ja, dat denk ik ook wel. Nou, we hebben net gegeten. We hebben lekker pizza gegeten. Nou, Isa en ik in ieder geval. En het is nu iets van 7:30 volgens mij. Nou, ik denk dat ik dus deze video nu ga beëindigen. Want ik heb in ieder geval behoorlijk veel beeldmateriaal voor deze hele dag. Dus dan kan ik daar alvast aan beginnen. Dus ik wil jullie bedanken voor het meegaan naar Aviodroom. En bedankt voor het kijken naar deze video. En tot de volgende keer. Doei!